een voetbalster te gast in Zot Gedraaid. Wat fijn is dat op deze zaterdagochtend. Imke, luister jij graag naar Nederlandstalige muziek? Ja, toch wel. Absoluut. Ja, niet alleen omdat de tekst natuurlijk vaak heel begrijpbaar is, maar... Meestal, dat ja. zou toch de bedoeling moeten zijn? Ja, dat is inderdaad zo. Maar ik luister wel graag naar Nederlandstalige muziek, ja. Wat is jouw favoriet Nederlandstalig nummer? Ik heb er zoveel, dus echt één favoriet kan ik niet zeggen. Maar er is wel eentje en dat is zo een beetje bestempeld voor mezelf dan als mijn levensliedje. Of iets waar ik mezelf heel goed in herken. En dat is het liedje van Stef Bos, Tussen de liefde en de leegte. Mooi, mooi nummer. Ja, absoluut. En wat ik daar zo mooi aan vind is... Het gaat eigenlijk over het onderweg zijn, maar het ook onrustig onderweg zijn. En dat op zich het onderweg zijn iets heel moois is, maar dat er ook heel veel dualiteiten zijn. Een beetje tussen de liefde en de leegte, tussen alles en het niets. Hè. En ja, mooi nummer. Amai, we luisteren naar Stef Bos.